Meine de Mosk is bij een botsing met de fiets van Matten de Moes verwonnen rekken. Matten neemt hem nog mee naar het beste ziekenhuis. Daar rennen ze dan. Matten zijn pootjes trillen nog een beetje van een schrik. Mijn zijn jukje hing het slap bij het liefdel. Ze matten in het ziekenhuis even wachten. Dokter Pripke is nog maar een oorbist waande. Wat roept het je nu voor? Vies doe ik net mijne? Het roept nee. Dokter, pillen en drankjes. Oh, jakkes. Lokkig dwort het net zo lang. Hé, mijne, daar komt dokter Pripke al aan. Hij zucht eerst naar Matten en dan naar mijne. Ze matten mij komen naar zijn kamer. Daar onderzoekt dokter Pripke de zere juk van mijne. Het doet wel een beetje zeer. Mijne piep het even. Maar dat maar wel van dokter. Ja, wat zou ik zeggen? Ik denk dat de juk stikken is. Nou, wist ben ik er net van verzeld. Dan moeten we eerst maar een foto van maken. Kom maar even mee. Toen kost op een foto, mijne. Hey, mijne, denk erom. Dan mag het mooi luidje. Want anders wordt de foto niet goed. Dokter Pripke zet mijne voor een grut apparaat. Maar het zere jukje moet er tjen een plaat ontstaan. Matten vindt het al je manoeuvre. Hij mag net bij mijne komen. Dat is gevaarlijk, zei dokter Pripke. Dochter fotoseer, dokter. Nee, veel er niet van. Zo, nou even heel stil staan. Mooi zo, het is al klaar. Over een kwartiertje is de foto er wel. Wacht ze zo lang maar even. Haast net laken, mijne. Nou stiert de verf net zo mooi op. Ik kan me niet schillen. Wat een vreemd fotoapparaat net, Matten. Apart. Ik ben benijd hoe de foto's eruit zien zullen. Even later komt de dokter maar de foto's. Matten vindt ze net mooi. Oh, nee. Zo zwart. Pikzwart. Dat is dus niet zien. Mijne schrikt ervan. Is hij dat op die foto's? Maar dat ben alleen maar bonkjes. Dat ben ik hier al net. Dat is toch wel mijne. Maar het ben geen gewone foto's. Daar kan ik niet mee. Dan kan ik net zien wat er gewoon scheelt. Met zo'n bonkje foto kan ik correct zien wat stikken is. Zorg maar naar die juk op een foto. Zo, daar. Daar is wat stikken. Ik zag het. Ja, ik zag het, dokter. Zo, mijne. Zo kun je maar even. Zo. Ik zag het. Er is een pinnenstikken in die juk. Go, wat knap, dokter. Nou had mijne ek in de gaten hoe het zit. Ze zugen meer foto's hingen van orenbisten. Matten zucht een foto van een holle en van een poort. Ja, zo derde. Hij wil ex een foto ha. Maar dat kan nou net, zei dokter Pripke. Dan moet Matten eerst wat ha. Zo, nou even een doek om de zere juk heen. En eerst maar een skofje net vlenen. Dat is beter. En nu 3 weken maar wegkomen. Daar rennen ze te geren in de sneeuw. Matten zal de fiets opheljen. Die laait nog op het bospad. Oh, lokkig, de fiets is net stikken. Ik zal de oren een keer beter uitzien, mijne. Morgen is er weer een nijverhaal van Matten de Moes. Nog maar lekker sliepen en ontmoen.